Ja, Angelina, Daan gaan de lampjes aan, een Maastrichtse klassieker. Stond jaren in de Limburg Top 100 en nu ook in de Limburgse 100. En dat liedje had een vrouw. En de vrouw werd verteld door Angelina. En die werken hier achter. Hey, Angelina. Hey, Ah. Henk. Hey, dat is lang geleden. Wie ging er alweer? Het liedje? Ja. Dan gaan de lampjes aan, wie sterren bij volle maan. Gans kopieer, maakt de nacht toch zo fijn. Dan gaan de lampjes aan. Ik woonde toen in De Heeg en ik ging meestal naar zo'n lokale gemeenschapshuis daar. En er was een kastelein, Jean Ritchie, die had een liedje. En die zei, god Angelina, ik heb een leuk liedje voor je, hè? Dat is een zure. En die zat me dat op van een Belgische zanger, de lampjes. Hè? En hij zei, dan moest een tekst opmaken. En ik had gezegd, ja, oké. Meteen chef de château gebeld. Ja, die heeft me toen de tekst gaan gezet naar dialect. En toen is ze opgenomen in 1997, is dat toen uitgekomen. Open de deur van die hart, want dat is zo fijn. En dan zingen we naar de boven, dan gaan de lampjes aan. Het is in Limburg een enorme hit, toch? Ja, overal boeste kunst, maar ook buiten Limburg, hè, België, noem maar op. Overal boeste binnenkunst is het, Angelina, heb ze de lampjes bij je? Of het is Angelina, wees Angelina, die van de lampjes, wil ook niks gezegd. Kent ze wel eens ergens weggaan zonder dat gezongen te hebben? Nee, ik moet het altijd zingen. En Dix is het ook nog wel eens als een toegif, ook nog extra. Dus maar ik vind het ook helemaal niet erg, ik vind het echt leuk om te doen. Dich met 10.000 dromen over l'amour. Als ik mij niet meer een hoes mis, maak ik dat goed. Ik kreeg van de manager van Angelina een nummer aangereikt om daar een tekst op te maken. En daar zat nog al een tijdstruik achter, omdat de A-kant van het singeltje wordt al opgenomen. En dan moest ik een B-kant bij. Dus ja, daar zat druk achter. Vandaar dat ik ook dat nummer een beetje gevolgd heb wie dat origineel was. Ik heb alleen het refreintje veranderd. Ja, maar dan gaan de lichtjes aan en zo die in het zonlicht staan. Dat is een Luc Steen ook even, hè? Ja, dat was het. Ja, Maar die hebt het veel mooier gemaakt, veel romantischer. Dankjewel. Ja. Vind ik leuk dat je dat zegt. Maar dat film ik op dat moment het eerste keer. Het is misschien wel romantisch, ik weet het niet. Dan gaan de lampjes aan en dan. Oh, en vannacht lekker een gans voor maakt de nacht toch zo. Hey Angelina! Hey chef! God, dat is lang geleden. Oh. Kijk eens wat ik heb. Ik heb bij van L1, de Limburg Top 100, wat ik in 2016 heb gewonnen, stond er op 1 met het liedje Dan gaan de lampjes aan. Wie sterren bij volle maan. Angelina, wat is de kracht van het liedje eigenlijk? Dat is de kracht van het liedje. Het is voor iedereen en voor elke gelegenheid anders. De een vindt het vrolijk, maar voor de ander is het heel dreuvig. Dus iedereen heeft zijn eigen bedenking bij dat liedje. En ik sta net altijd vrolijk te zingen, maar ik weet dat het op crematies, op bruiloften, op feestjes, overal wordt het wel gedraaid of gezongen. Maar het heeft voor iedereen een eigen betekenis. Dus. Chef, wat is volgens zich de kracht van het nummer? Ja, Angelina heeft het helemaal perfect verwoord. Ik bedoel, daar kan ik niks aan toevoegen, want het is inderdaad voor iedere gelegenheid wel, is dat wel bruikbaar. Dus, en de lui bepalen zelf wat voor hun het beste moment is om daar naar te luisteren. Zing dan dit lied, dan heb je geen verdriet. Ja, en hoe wordt het die lampjes staan dit jaar in de Limburgse 100? Dat merk je met helemaal vast.